Er komt hier ook verkeer. Je moet ook op het verkeer letten, hè? Want we zitten wel gewoon op de weg. Dus het is wel gewoon serieus. Dit hoor ik een piep bij jou. Wat is de Barol? En nu draai ik door en ja, hartstikke. Zit er een pieper in het televisie? Hou even op de schoot. Gemaakt. En daarnaast ook geen kroep of meer problemen. Verder met de les. Ik zie die gasten daar staan. Wacht even, want dan pik ik gelijk even. Taxirit? Ja, kom maar. Kom maar deze kant op. Dit is wel een hele vreemde. Waar willen jullie heen? Is goed. 15 euro, is dat goed? Wil jij dat piepertje hebben? Ja, we gaan maar mee. En dan kijk je hier op de weg. En daar zit je dan. Waar is die nou? Kijk uit, haast een ingreep van de leerling. En aangekomen het station moeten worden afgeremd. Hallo. Weet je waar je in zit? Barol? Je zit in bananensplits.